Dan hebben we een interview met dokter Odette van Brummen-Girigori. We hadden het gisteren in de uitzending er al over. Afgelopen vrijdag was er een conferentie Agressie en Persoonlijkheid. Die vond plaats op de Universiteit van Curaçao en werd georganiseerd door de Foundation Fair Educational Chance. En dokter van Brummen-Girigori legt uit wat er is besproken. Dr. Odette van Brummen-Girigori, afgelopen vrijdag was de conferentie Agressie en Persoonlijkheid. Werd gehouden op de universiteit. Het is georganiseerd door de Foundation Fair Educational Chance. We hadden het er al eerder dit jaar over dat het zou komen. Het is nu geweest, het is achter de rug. Hoe is het gegaan? Nou, het is heel goed gegaan. Ik ben super blij wel dat het achter de rug is. Want het was best wel heel veel organiseren natuurlijk. Maar het was gewoon echt goed bezorgd. We hebben heel veel informatie kunnen uitwisselen met het publiek. We hebben gewoon de resultaten kunnen presenteren omtrent ons onderzoek vooral over agressie. Ja. We hebben ook even stilgestaan over pesten weer. En we hebben gewoon echt wat aanbevelingen gegeven. De psychologische modellen die ten grondslag liggen. Hoe komt het, wat zorgt het dat men overgaat tot pesten, tot agressie enzovoort. Dus er is heel veel aandacht aan besteed. En we hebben natuurlijk ook gesproken over de aanbevelingen. En we hebben ook een booklet uitgebracht. Dat is deze. Zowel in het Nederlands als in papiamento. Goed zo. Dus voor de liefhebbers, ze kunnen zelf kiezen welke ze fijner vinden. En hierin staan gewoon hele praktische tips voor de leerkracht en de welzijnswerkers. Tips voor de ouders van de pesters en die zich schuldig maken aan agressie. Van hoe ga je als ouder om met je kind. En tips voor de slachtoffer, want die moet ook aandacht krijgen natuurlijk. En de dader, wat kan je aan doen om het gedrag wat negatief is te minimaliseren. Het is heel belangrijk, het is ook een heel belangrijk onderwerp. Het stond maandagochtend ook al op de voorpagina van de Extra. Er is een onderzoek geweest en er blijkt dat agressief gedrag, pesten, vaker voorkomt bij funderend onderwijs. Ja, klopt. Wat wij vonden is dat de jongens maken zich vaker schuldig aan agressief gedrag. En als we kijken naar de slachtoffers, is 37,5% van de jongens binnen het funderend onderwijs slachtoffer van en 36% van de meisjes. Dus dat is meer dan 1 op de 3 kinderen worden geconfronteerd met agressief gedrag. En dan kan je wel zeggen van ja, dat hadden we vroeger ook, dat valt mee. Dat zeggen mensen snel, hè? Ja, maar dat kan je niet bepalen voor de slachtoffer. En los daarvan, het geeft een zeer onveilig gevoel. En je schoolplezier neemt af, wat weer gevolgen heeft voor je schoolprestaties. En de leerlingen die te maken krijgen met agressief gedrag, die zeg maar gepest, geduwd, geslagen worden, die vertonen soms ook weer zelf datzelfde gedrag. Ja, klopt. Dat noemen wij de victim bully cycle. Dus wat je gaat doen is om jezelf te verdedigen en om proactief te zijn. Voordat jij slachtoffer wordt, ga jij een ander pijn doen, pesten, aanvallen enzovoort. Het is wel erg, hè? Klopt. Ben je geschrokken van de cijfers? Ja, ik ben wel geschrokken, want ik heb wel heel veel signalen gekregen van kinderen die ik ook op mijn praktijk komen. Maar ik had niet verwacht dat het gewoon zoveel kinderen waren die slachtoffer zijn van agressie op scholen. En wat blijkt is, heel veel kinderen vertellen het ook niet aan de ouders. Nee. Of die vertellen dat niet meteen aan de leerkracht, omdat ze denken van ik wil geen snitch zijn. Dus wat gebeurt er? Ze lijden in... hoe zeg je dat, in stilte, waardoor het alleen maar erger wordt, de situatie. Je hebt deze conferentie gehad. Er zijn al mensen die willen een vervolg op deze conferentie. Je hebt een boekwerk uitgegeven in het Papiamento in het Nederlands, zodat de scholen daarmee aan de slag kunnen. Wat moet er nog meer gebeuren? Ja, nu denk ik van wat belangrijk is dat ze echt met het boeklet aan de slag gaan. Want in de boeklet staat hele concrete adviezen en tips wat je direct kan toepassen. En ik denk van als iedereen, want het is echt verdeeld in 5 groepen, als iedereen hun deel doet, dan denk ik dat we echt al verschil gaan zien. Want er zijn ook adviezen natuurlijk qua beleid. Hè? Ja. We beginnen wel met, het valt in staat met beleid van de scholen. Dat moet in orde, dat is nog niet zo. Beleid over hoe handelt de docent, beleid over hoe moet de moeder reageren of de vader als hun kind schuldig maakt. Hoe moet je omgaan met de slachtoffer. En er zit ook in een boekje zo'n spanningsthermometer, dat je ook heel makkelijk in gesprek kan gaan met het kind. Van hoe voel je? Welke kleur ben je nu qua thermometer? Ik vind het hartstikke goed en ik vind het ook mooi dat je er aandacht aan besteedt. Ik hoop dat het nog verder opgepakt wordt en we houden het gewoon verder in de gaten wat er nog gaat gebeuren. Dankjewel voor de uitnodiging nogmaals.